Gebouwd op zekerheid en vertrouwen. Vanaf dit gebouw hopen wij de reeds meer dan 200.000 Limburgers die ons hun vertrouwen gaven, de zekerheid te bieden die zij zoeken. Tot de 6e etage reikt ook het betonrelief, waarin de kunstenaar de groei van zaad tot boom tot uitdrukking heeft gebracht. Ruim 150 medewerkers vinden in dit gebouw de accommodatie en outillage die nodig is om de verzekerden snel en efficiënt van dienst te kunnen zijn.
Knelpunt tussen de werktijden is de kantine met haar wijdse panorama van het Limburgse land. Hier klopt het technische hart van dit gebouw, dat per uur 40.000 kubieke meter geconditioneerde lucht door alle ruimte stuwt. Zo zal de dienstverlening door de LVM voortgang vinden, met moderne aangepaste middelen voor iedereen, blijvend gebaseerd op zekerheid en vertrouwen.